Jullie hebben net een optreden gedaan van Poëzieband. Kun je wat meer vertellen over poëzie? Nou, eigenlijk ben ik niet zo'n prater, maar ik zou een klein beetje over poëzie vertellen. Nou, we spelen graag voor mensen die in de clubhuizen, kinderen, feestjes en zo. Dus ja, het is een allround band is het eigenlijk. En festivalen, de mensen vermaken, daar zijn we voor. Hoe lang zijn jullie al bezig? Nou, nu ongeveer, nou ik dan een jaartje ongeveer zo. Maar van de rest weet ik het niet zo. Wat zijn de plannen van de band? Weet u wat het is? Ja, ik ben geen helderziende, ik kan in de toekomst zien, begrijpt u? Leuk als je een bol had. Wat zegt u? Leuk als je een glazen bol had. Nog een keer. Leuk als je een glazen bol had. Oh god, nee, dat was ik niet in Suriname. Dat is zeker. Nee, maar ja, kijk, ik doe dit al 30 jaar, dus nu is het genoeg eigenlijk. Maar ik ga nog eventjes door met de jongens. Maar ik denk in de toekomst dat wij meer kunnen betekenen voor de mensen, denk ik, ja. Facebook, website. Dat ben ik even vergeten, man. Dat ben ik even vergeten. Hij zei iets beter dan ik. Gewoon naar poëzie zoeken, kom je er vanzelf uit. Weet je wat het is? Als je op Facebook gaat, dan ziet u poëzie. Als u poëzie bent intoest, nou. Dat bedoel ik juist. Hey, bedankt. Ja, oké.